Alsjeblieft. Nou, bedankt. En ik hoop dat u er wat mee kunt en wat mee doet. Maar dit burgerinitiatief en de handtekens hoop je de ondernemers aan het Moulijn de plan van de gemeente te keren. Ze willen dat de Drachtse Veert 20 meter voor het carillon ophoudt. Omdat wij vinden dat wij een verpozingspleintje hebben met een leuke, brede, roeme entree naar de beide stritten die straks langs zien van de veer gaan. De ondernemers zeggen dat er in de plan van de gemeente echt niet genoeg ruimte is voor vrachtwagen die de winkels bevaardigen moeten. Dus voor de zomer zal duidelijk zijn of dit burgerinitiatief zal worden opgepakt door de raad. Want dat is nu wel de weg waar het ligt. In de tussentijd gaat het werk gewoon terug. Ondernemer Van der Wiel is drokdwaande met het onlezen van de veert tussen de Maderhegewaai en de Houwenstritten. Vorig jaar hebben we een omleiding die hebben we omgebracht. En dan riep het verkeer omdat we hier een bregen bouwen moeten. Nou, hier zijn we bezig om het kokerriool te lezen. Dat is een oerstwaterriool van Drachten. Maar de demping van de veert is de toenenkokerriool door de middenlijn. Die wordt er op termijn uithalen en dit is het nieuwe kokerriool. We hebben nog mee aan het ombrengen binnen. Want nota rint alles naar schema. In 2014 begint de ondernemer met het uitgraven van het stuk veert onder het carillon. De ondernemers aan de hoop dat het burgerinitiatief op het tiert is. We zijn bij alle fracties geweest en daar hebben we het ook ingezet. En we hopen dat de RIE positief hierop reageren zal. Wat dat ze zeggen, we doen er niet mee. Ja, dan houdt het misschien op, alhoewel we maar dus nog even bedenken of we misschien toch nog een andere stap ondernemen kunnen. Het water naar beneden.